Op kwartiersite vertrokken 150 verjochte trekkers in de spielende rij van Kattenbra. Gelukkig knapte het wel snel op en konden duizenden mensen genieten van deze mooie verjochte trekkers. Ja, het is een hele mooie situatie. Want je gaat wat vertraging, denk ik. Wat vind je van deze actie? Ja, vind ik leuk. Ja, leuk. Mooi in deze tijd, in het donker, van die lichtjes. Dit is een initiatief. Ja, ik vind het hartstikke mooi. Er komen altijd prettige mensen naar bouwen. En het is even een gezellig sfeerke. En wat vind je ervan? Vaker met zo'n soort konvooien. Nee, net met deze konvooi. Maar dit is een heel spektakel. Er zijn duizenden mensen op de benen hier in Noordburger. Kun je het wat onder controle houden? Ja, meestal mensen nog verkocht worden. Ja, en Leidse hè. Dat is het hele werk.